wachten of er het vlecht. Maar het moeske heel grapperig. Wist ik even net wat ik zeg. De roen een beer op Skiermon zegt. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. De teltjebeem. Haast door die heren goede jippen. Zei Tsipke tegen Jannie de Poes. Als ze jippen de bos kan rennen om de teltjebeem te zieken. Miauw, ja wees. En goed om die hinnetje verzeld. De soe en boert steken, hè? Miauw, en de noos kan wij wel beroeken. Al weet ik net hoe een teltjebeem roekt. Daar, zo, een boert. De teltjebeem stiert erop, daar. Roept Tsipke uit. Miauw, mooi. Ik rook de wilde boskmoeze verhaal al. Oh, heerlijk. Ze rennen een stukje de heide op. Ja, zou het nou die kant uitwijzen? Of die? Miauw. Ik rook echt niet meer. Stil eens. Wat erg? Jij stoot, hè? Jannie, jij stoot, hè? Miauw, ja. Ja. Dan begint Tsipke maar zijn jerps te zwaaien en erop loert. De beem. Ik je de teltjebeem. Jannie, harkje dat goed. Het binnen verhaaltjes. Harkje maar, harkje. Het keert door Hans en Grietje. Oh. Miauw, aardig. Ja, zo dat ik een pad in zit door iets vogeltjes of mooie lekkere moesjes. Ja. Ze rennen naar de grote dikke eikebeem. Jij sto ek weet erover verteld? Hé, Zei Tsipke. ik ga er lekkertje in zitten. Dan jerk het heel goed. Ja, en ik roep op een toeke. Tegen mij de vogels. Ja. Zei Jannie. Wils de teltjebeem zijn mooie meerkes in haar eren bromt. En Sjonorus, Tsipke slipt al. Doe dadelijk, hè? En vooral lekker sliepen.